Jordi! Ja? Kom maar, jongen. Dank u. Ga lekker zitten. Dank u. Ja, dit is een cadeautje voor u. Dat is speciaal tonijnstukken en water, omdat ik hier op bezoek mag komen. Alsjeblieft. Thanks. Wauw. Beste cadeau ooit. Ja, sowieso. Het kostte met 70 cent. Kon je het missen? Nee. Nou, daar zijn we weer. Voor je interview. Deel 2. Heb je er zin in? Nee. Waarom niet? Tel jij je stappen tijdens het lopen? Nee. Waarom niet? Why? Why the fuck zou ik dat doen? Ik vind jou daar wel een type voor eigenlijk. Ben ik autistisch? Weet je dat je op straat loopt en zo 1, 2, 3 en dan weer opnieuw, want verder dan 3 kom je waarschijnlijk niet. Heb je ooit wel eens in de struiken geplast? Ja, duh. Zelf gekakt. Ook gepoept? Ja, diarree ook al. Diarree? Ja. En hoe veeg je dat dan af? Niet. Niet? Je gaat gewoon met een vieze reet in. Ja? Dat wordt toch hard. Jordi, met hoeveel mensen ben je deze week naar bed geweest? Tellen dieren ook mee? Ja. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6? Ja. Oké, voor een ladykiller ben dat vind ik best weinig eigenlijk. Wat is je favoriete nummer deze week? Mijn telefoonnummer. Vind je dat mannen roze kunnen dragen? Ja, duh, kijk dan. Ja, ik vind jou dus typisch het bewijs dat het niet kan. I'm fucking... roze. Het is walgelijk. Het is mooi. Het is gay. Het is class. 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 Jordi, wat drink jij bij het avondeten? Vodka, water. Jesus! Fucking Christ! Terecht tegen mijn voorhoofd! Alvast voorbij het avondeten. Dat is mijn cadeau aan jou. Hoe lang ligt dat hier al? Een jaartje of 3. Oh, fantastisch. Wat is eigenlijk jouw lievelingseten? Lasagne. Maak je dat wel zelf of laat je dat door iemand maken? Ik laat dat maken, because I have money. Ja, die 3 euro in je portemonnee. Wat doe jij met dat mes? Voor dit kut interview. Ja? 350 euro. 350 euro? Ik kreeg van jou 350 euro voor dit verschrikkelijke interview. Voor wat? Op schieten nou. Hoe laat ga je meestal slapen? Ben je lui? Wat? Ik heb alweer 2 vragen gesteld, die gaf geen antwoord, dus we gaan gewoon weer door. Ik heb nou mijn geld, dus ik hoef niet meer leuk te doen tegen je. Okay. Leg dat mes weg. Waarom ligt dat hier zo? Leg weg. Dat is mijn mes. Jordi. Rustig, roestig. Hoeveel talen spreek je? 53. Top. Heb je een abonnement op een tijdschrift of een krant? Ja, op de Playboy. Speelde je vroeger met poppen of met auto's? Met mezelf. Echt, deze jongen. Help. Krijg je volgende keer vraag ik meer geld. Ik zou het niet doen. My money. Zing je wel eens in de auto? Ja. Boeit niet. Dans je onder de douche? Boeit ook niet. Dans je wel eens in de auto? I don't give a shit. Dit! Heb je wel eens een pistool gebruikt? Ja hoor. Ja hoor. Dat is de normaalste zaak van de wereld. God, kan je nou eens blijven zitten? Ah, op mijn vingers! Ah, fuck it, what the fuck is je probleem? Dat is niet de job van iemand te interviewen voor op de persoon te slaan. Dan krijg ik nog iets te drinken of zo? Of heb ik 350 euro betaald voor niets? Ik ga het oppakken. Dude, what the fuck? Alsjeblieft. Alles fucking koud. Nee. Wil je ook nog wat eten erbij? Oh nee, nee dank u. Oké. Okay. Ik heb genoeg. Ja. Oh. Volgende vraag. Jordi, ik weet het niet. Ik vind het niet interessant met je. Oh. Ik ga heel gauw. Oh. Fuck je al, even door. Ah. Het is nou klaar met je. Oh. Achterlijk gedoe. Oh, Jesus. Nou ga je normaal doen. Oké. Okay. Ik smelt van water. Jordi, laat ik nog even wat serieuze vragen stellen voor je fans. Oké, ja. Ga je nog meer Russische films opnemen? Ja, tuurlijk. Ik ben Russisch. Je bent Russisch?
Wat is je Russische naam? Vladimir. Vladimir. Ja. Want je kon niks originelers verzinnen. Nee. Nee. Okay. Nee, nee, nee. Heb je dansles genomen om de speciale Russische... Ga dat eens heel gauw oppakken. Geef maar netjes aan mij. Ja. Dankjewel. Nou, oh! Weet je, je hoort dat dat is een fucking steen! Fucking hell! Oh. Wanneer heb je voor het laatst in je bed geplast? Volgende week. Dat is heel knap. Jij weet dat je volgende week al in je bed gaat plassen. Vorige week heb ik mijn broek geplast. Ik heb wel nog een cadeautje voor jou. Oh, oei, oei, wat gaat dat nu weer zijn? Dus omdat jij van de mutsen bent. Dan schaam maar aan van een otter. Ik wil ook dat je die nu opzet. Nou, met deze muts wil ik je ook nog graag een cursus How to be perfect doji aanbieden. Fuck is doji? Een hond. En dan gaan wij even naar buiten. Oké. Okay. Zo Jordi, daar zijn we voor je gratis cursus. Het is How to be the perfect doji. What the fuck, doji? Doggy, is niet doggy? Hou je mond. Oké. Okay. Laten we maar beginnen met het makkelijke. Dat is poot. Leg het erop. Hoe dan? Dat is toch fucking... Goed zo, jongen. Grote jongen. En nou, zit. Hier op de grond. Zit. Ja. Goed zo. Jesus. Af. Wat doe ik? Ga af. Wat moet ik afdoen? Wat betekent dat? Lig. Lig. Vang. Nou, dat gaat nog niet zo goed, hè? Alsjeblieft. Nog een keer. Vang. Ah, goed zo. Nou gaan we even voor het net iets moeilijker te maken. Een parcoursje maken. Heb ik voor jou om je te lokken. What the fuck is dat? Dat is je beloning. Ga maar staan. Dan wil ik dat je over de bank het hoekje om springt en netjes gaat zitten. Ik weet het al niet heel zaad hebt. Over de bank. Over de bank. Sneller. Springen. Spring. Nee, op die andere stoel natuurlijk. Ah, daar spring. Spring. Ja. Spring. En netjes gaan zitten. En wat moet ik daarmee doen? Grote jongen. Braaf. Ja. Jordi, mag ik jou vriendelijk bedanken voor je medewerking? Sensei. Sensei, hanpai. Bedankt. Graag gedaan. De samenwerking. Het was me een genoegen. Bedankt voor de 350 euro. En nou oprotten naar huis uit. Oké, okay, ja. Doei.